Hoe kun je app-ID vastleggen? En hoe kun je app-ID vastleggen in de Verenigde Staten? In die hele interessante markt met miljoenen gebruikers en waar een voordeel zit in de regelgeving waar jij gebruik van kunt maken. Mijn naam is David van der Loo van App Specialisten. En vandaag ga ik je laten zien in 3 stappen hoe je een patentaanvraag doet om je app-ID te beschermen in de Verenigde Staten. En ik ga je laten zien hoe je dat in Nederland doet. In Nederland is dat anders. Krijg je op laatste krijg je er nog een tip voor. Nou, in deze video vat ik het allemaal kort samen. Kijk je deze video op appspecialisten.nl, dan vind je die boven aan het artikel dat er nog dieper op ingaat. En kijk je het op YouTube, klik dan even op de link als je het volledige artikel wil gaan lezen en de achtergronden wil weten. Oké, hoe gaan we nou van start? Nou, ik heb een interview gedaan met Dvorak Rezer, vooraanstaand patentexpert die veel werkt met bedrijven en start-ups om echt een idee te beschermen. Hij heeft dat succesvol gedaan al voor verschillende bedrijven in de Amerikaanse markt. En zij heeft verschillende dingen verteld, maar in ieder geval een heel concreet stappenplan. En de eerste stap van het stappenplan, vertelde zij, is van zoek naar de uniekheid van jouw app-ID. Oftewel, hoe uniek kan jouw idee zijn? Hè? Dus komt het in conflict met andere patenten? Ja, daar moet je van tevoren over na gaan denken. En dat doe je eigenlijk in 2 simpele stappen. Eén is dat je een aantal keywords gaat opschrijven, een aantal woorden die te maken hebben met jouw app. Zoals bijvoorbeeld de markt en de gebruikers, maar ook de functionaliteiten van je app. Die schrijf je op en die voer je daarna in stap 2 in een patentenzoekmachine in. Nou, de links naar die patentenzoekmachine vind je ook in het artikel. Nou, daarmee kun je gaan zien, bestaat er al iets vergelijkbaars of moet ik mijn idee nog unieker gaan maken om daadwerkelijk een patent te kunnen krijgen. Oké, dat was stap 1. Stap 2. Maak je app-ID nuttig. Oftewel, zorg ervoor dat mensen ook echt iets hebben aan de app die je gaat maken. Het is niet alleen de functies die je gaat maken, maar wat levert het op voor de mensen? Dat is een belangrijke voorwaarde om daadwerkelijk een patent te kunnen krijgen in de Verenigde Staten. Dus schrijf dat uit. Van wat levert het op voor mensen? Als je dat weet, dan weet je ook zeker dat je een patent kunt krijgen. Stap 2. Stap 3 is dan vraag een voorlopige patentaanvraag aan. En dat is wel heel erg mooi, want Amerika, daar is het voordeel van het systeem dat zij hebben, is namelijk dat zij jou de mogelijkheid geven om in het eerste jaar al meteen een voorlopige aanvraag te doen, waardoor je app het eerste jaar meteen al beschermd wordt tegen andere mensen die het na willen gaan doen. En dat is niet zo in Europa. In Nederland is dat eigenlijk helemaal niet zo. En het grote voordeel is dat zo'n voorlopige patentaanvraag relatief goedkoop is. Dus daar kun je eigenlijk snel mee beginnen. Meteen ook al een jaar bescherming. Als je het dan definitief wil maken voor langere tijd, dan heb je al een jaar gehad om te zien van, is er draagvlak in de markt? Gaan mensen dit gebruiken? En dan kun je uiteindelijk een groter bedrag betalen om dan uiteindelijk de patent definitief te maken en dan voor veel langere tijd vast te leggen. Dus een hele mooie stap-voor-stap aanpak, waarbij je in het begin weinig geld kwijt bent, maar wel al een jaar meteen de kans krijgt om de markt te benaderen. Oké, dat was de derde stap. Nou, en dan heb je zoiets van, nou, die markt in de Verenigde Staten vind ik interessant, dit ga ik uitzoeken, maar wil je ook weten hoe het in Nederland zit? Nou, daar heb ik voor een boekje voor gemaakt, dat heet het 3-luik van app-ID-bescherming. Dan vind je eigenlijk stap voor stap uitgelegd hoe je je app-ID beschermt in Nederland. Nou, dat stuur ik je graag toe. Het enige dat je hoeft te doen is even onderaan dit artikel je naam en je e-mailadres achter te laten. Dan krijg je dat als een pdf toegestuurd en dan kun je dus ook stap voor stap zien hoe je dit in de Nederlandse markt kunt aanpakken. Oké, ik hoop dat je hier iets aan hebt gehad en graag tot volgende week.